had even een leuke activiteit van je bedacht. Ja. En dan maak je hem wat opziek. Hier, zet er wat voor die tussen. Dat maar hè, ken ik wel. Begin met hier. Hier nou gewoon beginnen met een parkeerplaats op je auto's. Dit is een parkeerplak. Ik was er op bezig. Ga je zitten? Ik is nou nog net de zaken, hè? Nee, maar hij is nou nog net rijden. Pas dat het wijkleer is, hè? Goedemorgen. Een nieuwe dag. Een nieuwe vlog. Joet op de planning. Nou, ik zal zo even wasken doen. Terwijl je wasje en droeg. Maar wat ik nou even opvat. Dus dat ging dan. En ik kan heel dan mooi daar even op een groen bibibordje. En dan hellen we aan zijn zaken op, iets kwallen. En dan komt hij ziet hier voor mij te badje. Dus een hakke leuke activiteit voor die beiden betocht. Waar is eigenlijk alleen nog maar tape van nodig had. Wat tape dat ik weer ergens van al was, zeg maar. Tape en auto's. Dus nou ja, dan... Ik ben benieuwd dat je hem dan rieden kennen wat het is. Maar dan ging dat aan zijn zaken en hij zit ze dwan. Want het is echt heel meer waar. Dus we kunnen mooi even binnen een activiteit van. Dus geef we dat hartstikke aan. Ik zit even zien met de jongens binnen. Die ben inmiddels uit squallen. Hilde ligt op bed. Die had net super zin om te slapen. Dus ik denk dat er tusjes trok komen. Want ze eenmaal te heel duil een beetje. Dus ik denk dat er tusjes komen. Kom binnen. Joehoe. Nou, ze binnen net. Ze binnen net. Even zien dat ik ze vinden kan. Hallo. Hallo. Wow, de best niet. Hey jongens. Ja? Ik had even een leuke activiteit van je bedacht. Ja. En dan maak je hem wat opziek. Je met elk 12 of 3 auto's van je opziekje. Ja? Oké, maar wat vinden jongens? Oh, dit is mooi. Oh, ze neemt het hele bakje mijn zaken. Ken ik wel. Ik hou het eruit. Ja, maar het hele bakje. Ik wil mij nog een keer maar aan wat roleren van auto's. Dat is wel leuk. Ja? Zie je daar? Lekker auto's in takten. Hier is een boot. Zaken had haast ons geen auto's, zei ze. Zet er wat voor die tussen. Nou ja, ken ik wel. Nou, de opdracht, of de activiteit van Joet, is als volgt. Ik ga, Jelke had van je tape uit het hok halen. Ja. En dan maak je met deze tape, hier op een groen, dit vlak. Maar je een autobaanmeidje, met de tape op een groen. En dan kun je hem eraan met de auto's in rijden. Dus je maakt misschien wel een leuk parkeerplakje meidje. Ja, dan maak je hem je eigen autokleed, maar dan met tape. Ja. Is dat net leuk? En dan, nou, ik dacht misschien kun je een parkeerplakjes meidje of een rotonde. En misschien heb je hem zelf nog goede ideeën. Begin met je. Hier nou gewoon beginnen met een parkeerplaats op je auto's. Ja, dat is goed. Dan kan de auto daar vast in staan. En dan maak je dan een dik die kant op. En in de oor maakt het een dik die kant op. Dan broeken we alle autootjes. Ja, dat mag wel. En trekker. Ja. En trekken. Hij zit er. Hier. Watch je. Oh, handig. Dit is een parkeerplak. Ik was daar op bezig. Ga je zitten? Echt? Ja. Oh nee, dit is parkeren. Ja. Dat is een auto, een sneldiek. Dus dit is een sneldiek. Maar we kunnen ambulance gaan, jongens. Ja. Hallo. Ga je zitten? En dan de bocht. Nee, zie dan kan je hier aan en dan bocht. Dat is wel handig. Dan kunnen we een beetje route maken. En een rotonde. Een rotonde is ook een goed idee. Zie je, dan is dit de voorraadstreep. Ja, ik begon de blauwslijn. Ja, hier. Hier is dan inhalen. Je mist inhalen. Ja? Nee, juist net. Voorrangsdiek. Ja, dan was voorrang, Jan. Nee, als dat op voorrangsdienst is, Dan ga je prijs verlangen. Dan behoor ik met als er wacht. dan een dikje van de zijkant komt, die met die verwarring aan. Oké. Oké. En ik heb de hele voorstel gemaakt. Hij wil altijd een steen. Die horen aan een stik te klappen. Piontjes. Ja, is die. Oh ja, de dik is nog niet naar maak. Ik is nog net in de zaken, hè?
Nee, maar is nog net erin. Pas dat het wij te leren is, hè. Ja. Maar pionsjes. Cool, man. Ja. Er zit alleen nog in het echt een dikje, dus maar je gewoon bij de ronde deel rieden. Je haalt nog een cirkeltje in matten, hè? Zo. Dit kan wel onze rotonde, toch? Ja. Ja? Mooi. Mooi, dacht ik. Dit is dus de politie, de brandweerhoeken en de lans. Parkeerplak. Ditje van mij, dat ze mij is. Oh ja, dat is wel leuk, hè? Tje, vind dit. Boordjes. Ja, en dan hier onderin echt nog. Dat is een goed idee. Oh, boven die hier ontsnapt man met boord. Cool, man. En hier komt zo'n politiewagen. Dit is echt een politie. En doen we dit is een politiekano. Voor de auto net want je, dan denk ik, dan ken ik even de bal of wat mij het niet dan. Zo'n tennisbaltje dan. Ik weet die wettenplas steen, het is een witte sok. Ongelukkig maar. Kom eens, Boek. Doe dan wat voor meidjes zaken? Denk ik al. Zullen we vast naar het hingen? Ah. En mijn boekenbladjes, hè? Ja, ik doe net het boekenbladje wel. Ik denk dat er alleen een bladje was. Ja, dat is te gek. Mijn boeken dan zelf maar vlotten? Nee, die neemt bij mij. Oh. Doe boeken. De boeken. Doe. Chillen te doen van die tablet afstand van. Beste.